Dit is Hanne Moors. De 24-jarige dame haalt met deze dans de eerste plaats op een prestigieuze wedstrijd in Cyprus. En ze had een plannetje. Dus hier is een iets trager stuk, waar dat ik speciaal had ingeoefend dat ik bij ieder accent naar een bepaald jurylid zou kijken. Ja, vooral om te laten zien van, kijk wat ik ben aan het doen en kijk, ik durf naar u te kijken, want dat is ook wel toch wel vrij moeilijk, echt recht in de jury, in iemand van de jury haar ogen kijken is toch even slikken. Even slikken, maar het toont ook wel lef van de dame uit Maupertingen die 3 dagen per week op de Limburgse markten groente en fruit verkoopt. Een van de juryleden had mij als feedback gegeven dat ze vond dat ik... ze zei dat ik had gewonnen, of dat ze mij het beste vond, omdat ik aards genoeg dans. Voor iemand die niet buikdans is dat misschien een beetje een vreemd gegeven, maar dat betekent aardsdansen, dat betekent dat je ja, goed met de heupen, de juiste bewegingen, krachtig genoeg, tot dat allemaal eigenlijk juist zat. En ook de uitstraling heeft de doorslag gegeven volgens een ander jurylid. De eerste plaats op een Europese wedstrijd is niet uitgedrukt in geld, maar opent wel deuren. In mei van volgend jaar mag ik gaan lesgeven op een festival in Wenen. Dus lesgeven en optreden. En volgend jaar mag ik ook gaan lesgeven in Cyprus en optreden op hetzelfde festival. Dat wordt herhaald daar dan. En ook een van de prijzen is gaan optreden in februari in Rusland, in Moskou op een festival.